Gennaro, welkom in Utrecht. Welkom. Hoe voelt het om nu officieel speler te zijn van deze club? Ja, ik ben heel tevreden. Ik ben heel blij om hier dan zo'n mooie club te mogen spelen. Ja, en het is natuurlijk een hele mooie dag, want je bent ook nog eens jarig. Zeker. Hartelijk gefeliciteerd. Dat is een extraatje. Ja. Je gaat je aansluiten bij Jong FC Utrecht. Wat weet je van die ploeg? Dat het een hele jonge ploeg is, maar ook wel goed. Aanvallend, goede verdedigers, goede aanvallen. Dus het is wel een compleet team eigenlijk. Ja. Jong team. Ik hoorde je net al eventjes praten in de ruimte hiernaast. Je kent al een paar spelers uit het team, ja, hè? Wie ken je? Zeker. Ik ken Ruben, Javencio en Christopher ken ik wel. Ja. Wat hoop je te gaan laten zien bij Jong FC Utrecht? Ik wil graag het team kunnen helpen. Graag belangrijk zijn voor het team en dan mezelf ontwikkelen. En dan komt de rest vanzelf. Ja. Graag spelen van het eerste worden, dus dat komt daarna allemaal wel. Ja. Je bent een spits, die heb je in alle vormen en maten. Ja. Wat voor type spits ben jij? Ik ben een sterke en snelle spits. Kan goals maken. En ik ben een echte werker. Ik geef 100% altijd. Ja, ik hoorde net ook al Jordi Zuidam, onze technisch directeur, lovende woorden over jou uitspreken. Ja. Wat doet het met je? Ja, het is toch wel een vertrouwd gevoel. En toch wel een goed gevoel dat je krijgt. En dat je dan zo wordt opgevangen, is toch altijd wel speciaal. Ja. Er zijn veel topspitsen in de wereld. Wie is nou jouw voorbeeld? Wie is mijn voorbeeld? Ja, ik kijk toch wel een beetje naar Zlatan. Ibrahimovic, omdat ik toch wel mezelf in hem zie. Dus eigenlijk wel naar Zlatan, ja. Dus we kunnen mooie goals van jou verwachten? Zeker weten, 100%. Wat zijn je doelstellingen eigenlijk hier in Utrecht? Gewoon mezelf verder ontwikkelen en een betere spits worden. En dan zodoende verder eigenlijk. En dan ik wil eigenlijk wel spits van het eerste worden van FC Utrecht, maar dat is nog in het latere. Daar kan ik nu nog niet naar kijken. Ja. En bij Jong FC Utrecht, wat wil je daar bereiken op korte termijn? Belangrijk zijn voor het team, goals maken. En dat we gewoon samen de doelstellingen kunnen halen die we willen halen. Succes en geniet van je verjaardag. Dank je wel.